Ik hoop dat je van alcohol houdt. Best wel. Kijk, alsjeblieft. Dankjewel. Port. Oh, met kaasjes. Oh, dat komt helemaal goed. Weet je wat ik nog niet gevraagd heb? Hoe je heet? Nee, dat is grappig, hè? Honey. Honey, oké. Okay. Ja. Ik was te vlug met kussen. Ja, oh. Anders is het vreemd gaan, als je elkaar niet kent. Oh, god. Ja, geweldig. Maar, Honey. Oké, okay, ja, ik ben Berton. Berton. Ja. En jij bent natuurlijk op veilig gegaan, voor wit, of niet? Nee, dit is het enige kant-en-klare boeket wat er was. Is eerlijk, of niet? Ja, nee, maar daar hou ik van. Eerlijk zijn. Super. Dat ben je leukert. Ik zeg jou, het is een match. Ik weet dat ik een moeilijke naam heb, Honey, maar hoe heet ik? Berton. Zeg het nog eens. Berton. Berton. Zal ik het eens opschrijven? Berton. Nee, dat doe ik. Ja. Geweldig. Kun je dit handelen? Dat ik je aanraak? Niet te veel of te opdringen. Nee, anders dan doe ik zo, hè? Dat moet zeggen. Ja, dan zeg ik van, hey, chefke. Chefke, ja, noem het maar iets. Maar waar knap je nou op af? Ik weet het niet. En heb je al nagedacht over slapen? Als ik iemand al aardig vind, die slaapt gewoon in bed. Ik doe daar niet zo moeilijk over. Nou, daar ben ik in ieder geval blij om. Dan is dat geregeld. En dan denken we daar in ieder geval hetzelfde over ook. Ik heb handboeien bij me, dus het... Mooie ogen. Mooi. Zo is het goed. Dat is een lekker kusje. Dit vind ik ook wel zo fijn. Lekker. Ik heb wel het idee dat ik een beetje meer hiervan hou dan dat jij ervan houdt. Van elkaar aanraken. Oh, dat weet ik niet. In dit stadium dan. Ja, ik ben een slow starter, hè? Krijg ik geen nachtzoen meer bij me. Oh, dat is echt... Voel je dat? Ja. Ja, alles zit vast. Je moet losgemaakt worden. Ja. Kunnen we haar bellen als ik een beetje met haar vriend ben? Nee, niet te veel, want dan wordt het vet, hè? Oh, mijn god. Was dat de opdracht om dat ergens op te schrijven? Plak het op de deur zodat de buren alvast gewaarschuwd zijn erbij. Mm-hmm. Santé. Ja, sorry, ik deed gewoon de opdracht, hè? Uitvoeren. Ja. Dat snap ik. Maar ik denk dat jij er wel voor openstaat, maar dat zou ik dus echt nooit doen. Nou joh, ik ook niet. Jawel, dat zou je wel doen. Weet je wat ik leuk vind? Hè? Om zoveel mogelijk voor jou te doen. Voor mij te doen? Ja, en ja, maar de kleine dingetjes van een biertje halen bedoel ik daarmee. Hè? Ja, maar weet je, daar moet je wel heel erg mee uitkijken. Ik ben natuurlijk best gewend, ik woon alleen. Ik bedoel, ik ben juist het voor mezelf en weet ik wat allemaal. En als dat dan ineens helemaal omgedraaid wordt, dan is dat ook een beetje killing, zeg maar. Snap je? Okay. Dat ik ook wel gewoon zelf mijn dingetje moet doen. Ik moet niet het prinsesje zijn wat op die bank zit en... Ik blijf zitten en ik zou het geweldig vinden als jij heel spontaan een trappistje ging halen. Hé, hey, ga jij eens even van die stoel af. Kom op. Hé, hey, lui. Ik ben de drummer. Tomorrow, I love you. Ik geef je een knuffeltje, een kusje. Ik aai een aai door je haar. Een hele kleine massage. Ja, goed, jij geeft dan aan van, joh, niet te hard voor stapel lopen. En rustig aan, ik ben een diesel. Ja, dan doe ik even een tijdje terugschakelen. Maar ik heb het idee dat jouw diesel nog op het station staat. Die is niet vertrokken. Die komt niet mijn kant in. Nee, maar ik weet het gewoon niet.
Ja, maar als je het nog niet weet, boem is ho, hè? Als je bij twijfel niet doen. Nee. Ja. We gaan onze koffer pakken en we gaan naar huis. We gaan onze koffer pakken. Ik ga mijn kind knuffelen. Meer zien? Ga naar kijk.nl. Kijk opent je ogen.